En hoe heeft gecontroleerd dat het echt goed Fries kwam? Nou, ik hier een bericht gestuurd, maar je reageerde wat te let. Ik ga een maat van mijn heid vragen en die had het vertaald voor me. Nou, ik ben Pascal van der Veen, ik ben jongetje hier oud en ik ben hier in het hartstikke mooie Rusteveen. Ja, ik ga een tattoo zetten van Beppe haar spreuk. Het gaat net zo goed met Beppe en ik vond het wel een mooie herinnering. Vandaar dat er nog op mijn arm staat. En wat wie de spreuk? Het komt altijd oors dan dat stinkst. Dat is een aanleiding van het originele spreekwoord pieker je net, het komt toch zo. Nou, ik vond vooral een mooie herinnering en een mooie spreuk. En ja, het is eigenlijk gewoon een beetje weer. En wat bezit de tekst voor jou? Ja, vooral gewoon herinnering aan Beppe, hoe mooi dat het hier weer en zo. Ja, het gaat nou een tijdje slecht met Beppe. Die is ene keer wel helder, andere keer net, maar ze vonden hem heel mooi, zei ze. De spreuk komt wel regelmatig naar voren hier in het huis. Dus ik denk van, nou ja, ik wil toch een tattoo gaan dan die maar. Het wie wel mooi was dat Beppe de tekst kreun hier, maar we gaan nergens een brief of zo waar het op staat. Dus en ze kennen ook eigenlijk niet meer schreeuwen, want ze scoren te bot. Dus we gaan gewoon een mooi laten type uitkozen.